Sari. Hij goeie naam, Chomi. Shame. Ik heb gehoord, je kan niet praten. Die met tandpijn goed en alles. Maar jij waren niks. Ik praat voor ons alle twee. Ik heb wel een beetje sopjes gebracht. Kijk, ik was nou bij broer Wallis een voorbereiding van die rouwdienst. Hoe komt dat, Jani, Annie? Schrijf klaar op. Zeker die praat ik het. Ik word een beetje schreeuwen. Schrijf maar net. Nee, Sari. Man van mijn bekpijn, Sylvia. Ik kan niet eens praten niet. En jij weet dat ik het wel niks gelijk. Oh ja. Moskou na van vergeet. Je hebt wel hier gelijk. Weet je wel eens dat ik geen moeilijkheid maken. Maar ik waar wat jou. Je moet me op mijn manieren. Ja, dan leer niet le. Zeg het jou. Voor wat worry jij? I worry about myself. Nee, ik denk nog maar niet. Zij maakt zo bij vijanden. Je hebt klomp vijanden. En je lijkt mensen makkelijk niet. Zo hoe dan jij nou Sari Williams? En jij daar hier afsterfde. Wie gaat naar jouw ouders op begrafenis toe komen? Dat gaat net ik, Marina en Spijker wees. En die lijk. It wasn't matter. Ik wil in elk geval bij je mensen bij mijn begrafenis heen niet. Ik ga bij je kwaad, want jullie gewoon mensen lopen nooit. Nee, mijn jongen. Nou, wat zei Sylvia, niet van jou woorden. Nie. Ik weet het zo mooi, want ik ga gewoon stoel maar afzetten. Dat is mooi. Je praat in elk geval hopeloos te veel. Hey, nee, dat is recht. Van nou als ik je aankom, ik praat je woord niet. Nee, ik doe je woord niet. Hoe wil je dat heb ik jou vandaag? Waar is allemaal dan in? Ik ga nu niet namen noemen, want jij gaat moest en wie is. Oké. Maar Reinhard Bergmaag aan keer, Spijker is weggejaagd, Bezel is achter en die ding leer binnen. Wanneer is recht? Oké. Ga je deze op, nee? Ik ga maar nou weer gaan, het raakt donker en het is laat. En bij die staan waar weer op. Zien we morgen. Oh ja. Ik wil je zaken krapen. Maar je weet wat jullie van vrouwen met tandpijn. Jouw moe. Sari Williams, hij is bloedrouw. Hallo jullie, sama Sari hier van de Karoo. Dank je dat jullie hier de video gekeken. Remember om te like, te comment, te share en te subscribe aan die channel.